Goeiejoen en welkom bij Bient. Joet oer Prinsjesdag, de plan van het kabinet binnen bekendmaken. En ik praat erover met Omroep Friesland politiek verslagjouwer Andries Bakker, verslagjouwer Adse-Jan de Vries van de Ljouwerter Kranten en bestuurskundige Martin Frensel. Welkom alleer. En collega Afke Boven, die is in de kanselarij in Ljouwert, dat studenten bestuurskunde met haar eigen naar de plannen sjoggen. Ja, Afke, hoe doggen ze dat er? Ja, ze zijn druk dwaande. We zitten hier in de bestuurskamer. Ik kon het net apostelijke krijgen. Ze zijn hier aan het tikken, aan het nijtinken, aan het rekken. Ze zijn hier aan het laptop bewerken, alles. Het is één grote drukte van belang, maar ze komen dadelijk bij u met de analyses. En ik ben heel benieuwd. Daar ben wij zelfs ik benijd naar. Ja, Prinsjesdag, traditioneel op de tweede Tuesday in september. De gouden koets trok de stritten van Den Haag, de watjes bij de vrouwelijke pommeranten, de bordesscène en zelfs het koffertje met de nota waarin stiert hoe de miljoen verdeeld worden. Dit wie het belangrijkste boodschap van de koning. De economie is weer aan het groeien. Dankzij de inzet en het doorzettingsvermogen van ondernemers, werknemers en veel anderen in de samenleving staat Nederland er sociaal-economisch opzicht relatief goed voor. Nou, we krijgen een compliment van de koning, wij mooi zo. Wat vond je hem van de troonrede? Nou ja, wat mij heel sterk opvoelt, wie dat sensie van de economie is weer aan het groeien. Ik denk dat dat in de Ronenstad misschien wel een heel algemeen gevoel is van hoera, we gaan weer vooruit. En er kan weer cadeautjes uitgedeeld worden. Maar bestaat dat gevoelig in de krimzones van Friesland, dat de economie weer aan het groeien is? Ik denk het net. Het weer iets te algemeen? Ik denk dat dat een heel algemeen verhaal is, wat voor een heel soort regio's in Nederland maar kwalijk opgaat. Ja, hoe heb je hem naar die troonrede, Sjoerd? Dat is een vrij algemeen verhaal. De economie gaat weer iets beter. Er is weer wat te verdelen. En dan zie je ook wat er gebeurt. Er wordt overal wat verdeeld. Maar geen heel uitsprekende punten die naar voren komen in deze miljoenennota. Ja, een beetje een teleurstellende troonrede dan, Andries? Nou ja, teleurstellend net, want het is beter als de oude zoon hier, want toen moest er heel iets bezuinigen worden. Ja. Maar wat Adse-Jan zei, dat is natuurlijk wel weer. Van Haasma Buma zei het ook al in zijn reactie, het is een Randstadkabinet en zo viel hij dat. Dus het gevoel wat zij hebben in een Ronenstad dat het goed gaat, zo hoeft het hier natuurlijk net veel te worden. Want ondanks die economische groei, heb je natuurlijk nog wel meer dan 600.000 werklozen in Nederland. Ja, en als je geen baan hebt, ja, kan je dan wel profiteren van dat het beter gaat economisch. Want die beurs die bloot lieke leeg. Ja, dus we hadden Haasma Buma al even aan. Ja. We hebben hem wat vragen. Ik vond wel dat er heel positief gesproken wordt over de economie. Maar ik vind dat het probleem van de werkloosheid zo groot is dat het kabinet echt veel meer daaraan zou moeten doen. Dat mag men niet accepteren. Er is geen enkele reden om trots te zijn als kabinet op wat men nu aan het doen is. Men moet heel voorzichtig zijn als het om de economie gaat, maar veel ambitieuzer als het gaat om de aanpak van het vluchtelingenprobleem. Ja, het er gelijk wat je hem onbelangt? Nou ja, qua economie is het aardig mooi gezien, dus dat heb ik ook gelijk in, zo zeggen. Ja. Ja. Maar de toon van de hele troonrede, wie die dan te positief inzetten? Nou, ik denk dat het positiever is, ik wel een beetje terecht is. De vraag is wel of het komt door het kabinet en hun maatregels, of dat het gewoon de economische tij natuurlijk beter is. Ik denk dat het laatste vooral is. Maar ja, wat Van Haasma Buma ik zei over die vluchtelingen, dat was voor mij persoonlijk wel wat ik heel interessant vond. Want het is natuurlijk toch het thema. Juist nog die ministers die zeggen 160.000 vluchtelingen moet in Europa opvangen worden. Ja, wat zei dan het kabinet bij monden van de koning dan in die troonrede daarover? En dat vond ik toch wel opmerkelijk. Hè? Ze zijn met een scherp tasje en op dat er net te volle inkomen. Ik weet, nou ja, je ja, het dult geen scherpe keuzes op van de regio, hè, voor de beperking van instroom. Ja. Dat vond ik, ik denk van ja, dat is toch meer VVD als De koning zei, er is een integrale aanpak nodig. Ja. En daar ben we het natuurlijk al je van harte mee eens. Ja, maar daar heb ik Nou niet ja, wat zou je tegelijkertijd, want het is een je hebt hem door. Ja. Ja. Nou, dat wie de troonrede, dan de miljoenennota. Nou, hier een opmerking. Ja. Voor een aantal Friesen weer een historische troonrede. Een collega van mij in Den Haag heeft dat van verschillende politici en bestuurders gehad. En dat wie omdat het woord Oosterdijk in Jemtwaar. Ja. Het wordt Friesland net, maar wel het woord Oosterdijk. En dat stelt men dan ongeveer. Dan veren wij Friesen en ik al een beetje op zelfs. Ja. Dus daar gaan het Loek Stiefse volle oren als hoe de vluchtelingen in die vermiddeld. Ondanks wat er hoe de Oosterdijk zei, dat we voor u net nee. Want het feit dat nee, dat is het hele project, het wordt een energie. Het eco-veiligheid. Ja, maar het feit dat het neemt wordt is natuurlijk wel opmerkelijk. Wat toch mooi dat het even neemt wordt. Wat voor Frieske zaken staan er nou in die miljoenennota waar wij wat aan hebben? Nou,
vrij beperkt. Dus het is vrij algemeen. En als je kijkt wat er specifiek Fries is, dan is het misschien, wat Adrian zegt, de afsluitdijk. Maar verder niet heel veel. Dus als je kijkt naar Defensie op de vliegbasis, dat was natuurlijk al bekend dat de JSF hier zou komen. Maar verder niks nieuws. En geen heel specifieke zaken voor Friesland. Mij zijn ze niet opgevallen. Nee, is hier iemand van? Nou, er worden een paar liefste dingetjes neemt. Bijvoorbeeld, er staat ergens dat er 22 miljoen extra oplust wordt bij het budget van de Haak. Dat is nodig omdat in het zuidelijk deel van de Haak voor een andere bouwmethodiek kiezen is. Maar hoe dat dan precies zit, dat hebben wij nog net uitgevonden. Nee. Maar in elk geval is er 22 miljoen voor nodig. Maar verder valt op dat er over Friesland specifiek haast niks in de miljoenennota staat. En dat ben ik de signaal die wij van alle kanten krijgen. Ja. Dat we één ding verwachten. En dat we een opmerking over de Belastingdienst. Ja. Sandra Drouwen heeft er vermommeld wat hoe zijn. Ja, het wie mij net helemaal in jou het zit en mogelijk. Ja, het wie eigenlijk net helemaal duidelijk voor mij of ze nou hoopten dat er insteers hoe van er komt maar meer baan bij, als dat ze vrezen van de geen baan voor hem. Wat hij zei het bij u is dat hij weer benauwd dat de rugbank daar wel een periode langer bloeien mooi, zou dat nou het geval is in jou dat als uitruil de Belastingdienst mogelijk dan verdienen maakt. Ja, maar er staat niks zag ik het begrepen. Ja. Maar daar staat nog niks. Tenminste, ik heb er niks op vinden kennen. En ik heb niet iets hoe je het nou. Nee, net echt specifieke Frieske dingen dus. Ja, een van de dingen die het wonneemt wordt in de troonrede en die het in de miljoenennota staat, dat is het geld dat beschikbaar komt voor de bennenopvang. Ja, Afke, dit zou voor alle mensen met jonge ben, dat geldt dan ook van mezelf, heel positief wezen. Vinden de studenten dat ik? Ja, een soort positieve geloeren om ons heen. Naast mij zit Sanne Elzinga. Is het echt zo positief, al die berichten hoe de bennenopvang? Nou, het is zeker wel positief. Vooral via het komende jaar, 2016. Er wordt geld in geïnvesteerd, 300 miljoen ongeveer. En dat zullen de meesten die gebruik maken van de kinderopvang zeker wel in de beurs vernemen. Meesten die ongeveer €50.000 per jaar verdienen, die gaan er €100 op vooruit per maand. Dus dat is zeker wel mooi. Het is Ja, dan weten we verder net hoe het antwoord in, maar misschien dat Martin Frens wil u even verder helpen in. Smiet het echt wat op voor u? Ja, dit jaar zeker. De mensen die, er wordt 290 miljoen extra toegevoegd voor de kinderopvang. Ja. Dus het is een behoorlijk bedrag. Ze zou kreeg mensen maar ongeveer 50.000 inkomen in het jaar, die gaan €100 op vooruit. Maar ja, als je kijkt wat er de afgelopen jaren op bezuinigd is, dan is dat een veelvoud van wat er de afgelopen jaren op bezuinigd is. Dus dat er nu het economisch weer wat beter gaat, dat er weer wat ruimte komt, dat is denk ik heel goed. En er zou misschien wel meer moeten zijn. Maar we zitten nog net op het niveau van een periode hoe het toen weer, maar dat bennenopvang. Nee. Ja, dus eigenlijk een beetje een sigaar uit eigen doos ik weg. Nou, het is wat natuurlijk de afgelopen jaren was natuurlijk economisch ging het slecht. Dus er zijn de keuzes gemaakt. Maar we zitten nog niet op het niveau wat het geweest is. Nee. Ik wil aardig om te zien wat de VNG, de Vereniging van Nederlandse Gemeenten, hierover in het algemeen opmerkt. Het kabinet dat strooit nog bij maaivallers en een belastingverleging van €4 miljard. Maar zoals de VNG, wij als gemeenten krijgen volle dreger. En wij moeten maatregels nemen die de burgers echt in de portemonnee vielen. En ik in het zwaarige niveau. Dan kan je misschien wel eens een incidentele maaivaller hebben. Maar wat je dwaan moet, is alle plussen en min bij elkaar optellen. En dan constateren van, nou, geven we nog fruit of net. Ja, dat is nou nog lastig te sissen. Dat is lastig te sissen, maar het totale beeld is dat je er net op fruit gaat. Nee. En dat klopt natuurlijk. Het is de afgelopen jaren geweest dat die decentralisaties naar de gemeente hebben plaatsgevonden. En dat die decentralisaties hebben met een behoorlijke bezuinigingsdoelstelling zijn die doorgevoerd. En dat komt precies wat Adjan zegt, dat komt niet bij de gemeente. En die moeten de zure boodschap brengen. Ja. En het kabinet kan nu met de meevallers... En dan komt het uiteindelijk bij u te lanen. Het kabinet lekker de cadeautjes. En de gemeente, dat wij een soort van merken, die hebben de moeilijke problemen. Er is natuurlijk ook een politieke oorzaak. Hè? Want Rutte heeft er belang bij. VVD, PvdA, beide hebben er belang bij dat het natuurlijk nou een keer goed gaat. Dat ze eens een keer wat voort aan kennen. Want ja, dat werkt het wel goed naar de meesten van de verkiezingen in 2017 natuurlijk. Hè. Dat speelt denk ik dan ook wel een rol op dit stad. Natuurlijk. Maar de oorhiet is ook gemeente. Ja. En daar is een hele overhaal te vertellen. Nou, wat corona zei, wij moeten misschien in belasting verhegen. Zodat een pad van die 4 miljard die in en wij als gemeente werden. Dus dat is dan wel een sigaar uit de eigen Ja. Dadelijk praten we verder over de miljoenennota. En dan benammen ik de zwarg. Ik een heel groot punt waar een heel soort geld voor uitlutsen wordt. Misschien ik wel geld voor zwarggroep Tellens. Want deze week binnen we inbind bij een tal locaties op bezitten. Omdat het de week is van de smaak, gaat het oor eten. En bij Tellens beziek je ze met hulp van een bijzondere culinaire filosofie. Om de wenners langer zoen en lokkig te houden. De zwarggroep die had Marmiko 24 zwargcentra in 14 dorpen en steden in het westelijk pad van de provincie. En jong binnen we in Makken bij Ouderein te Hoes. Avondrust.
Achter Zorgcentrum Avondrust is op een stuk groen een groep inwoners van Makkum een tal jaren geleden met een dwarpstuin begonnen. Jonken het verbouwen van Griente bloeien er heel tijd meer bloemen. Evelien Barbiers is een van de druwende krijgen achter de dwarpstuin. Ze wie blied doet Avondrust een stuk groen beschikbaar stelde. Nou, eigenlijk is het begonnen uit de duurzaamheidsoverweging. En dat we hebben gezegd van nou, we willen Makkum duurzamer krijgen. En wat moeten we dan doen? Dan moeten we zorgen dat er sociale duurzaamheid komt. Ontmoetingsplekken. Dus eigenlijk is dit een middel tot ons doel. We hebben dit stuk grond van Avondrust gekregen. En we hebben toen ook meteen afgesproken dat we zouden samenwerken met de scholen. Zodat het hier wat meer reuring zou komen. En dat is wat we ook proberen, dat deze tuin voor de bewoners toegankelijk is. Daarom hebben we ook schelpenpaden aangelegd, want dat is voor rolstoelers zeer goed te doen. En we proberen, op hun verzoek gaan we ook steeds meer bloemen. En dan komen regelmatig mensen bloemetjes plukken. Nou, dat zijn de beaches, maar die hebben we nodig. Kok Reitse Spanninga is joet op het tuin om bij squalbaan op de barbecue wat lekkers kleer te meiden van bewoners van Avondrust. Bij de vergeten groenten, dat zijn gele bieten. Tja, hier. Mooie lietse bietjes. Kleintjes, hè? Ja. Mooie lietjes, hè? Ja. Giel in een week net, hè? Ja. Mag ze het bos kleren bietsen? Ja. Ja. Daar ben ik gek op. Verjeten grienten, hè? Ja. Een mooie frisse sla. Saf van de tuin al. Nou, prachtig toch? Nou. Oh, heb je leden uitjes ook? Ja, bieslook. Bieslook. Ik wil maatje hebben een lekker salade. Ja. En dan doen we even een wasje met lekkere tomaten erbij. Nou, lekker. Ja. Ja. Liek het je wel wat? Ja. Ja, natuurlijk. De filosofie van Zwartgroep Talents is om in de keukens van de oude Rijntehuizen van Savier als dat kind met lokale producten te werken. Daarom wordt er ook inkocht bij de plaatselijke middenstand. Goedemorgen. Heb jij voor mij 20 runde saucijsjes voor op de barbecue? Het is een beetje om de middenstand te stimuleren natuurlijk. En ik om de kwaliteit omheen te brengen. En dat is een smaakbeleving wat beter is. Dat was het? Ja hoor, dat was het. Je weet dat het goed is. Het is net een massaproduct. Het is met zorg kleermaken. Dus ja, dat is als kok zo en dat is allemaal mooi. Wietse komt ook regelmatig, met name kruiden. Van peterselie, bieslook of de rabarber is erg in trek. Dat is goed eten hoor, wat je hier krijgt. Dus. Het is altijd lekker wat we eten. Dat is wel waar. Talents heeft een enorme voorbeeldfunctie in met betrekking tot de zorg. Om echt die lokale spullen te broeken en daarmee iets te zien. Bovendien is het natuurlijk, ik zeg dat voor die oudjes, ook ze zijn niet meer mij, ik een stuk beleving ontstiert. Ik bedoel, de dingen die vroeger waren, ja, die verwetteren je heel langzamerhand. En hoe jammer is dat? En hoe mooi is het dat het nou even rondkomt en dat zij dat gewoon oppakken. Nou, zit er lekker iets aan, hè? En morgen joggen we in Wommels in het Zorgcentrum Nijstapet. Ja, dit is zelfs een stukje zwaar, lekker eten, goed eten. Daar hebben we het Elsen niet zoen van. Miljoen nou beschikbaar voor de zorg, ik belangrijk voor Friesland? Zeker. Koningin die zei nog, iedereen wil gezond en zelfstandig oud worden. Nou, dat wordt vanzelf alle keer. Ja. Dus dat er dan yield extra voor komt, dan is dat natuurlijk mooi. Zo'n 200 seniors zei er voor onder andere de zorg in de verpleeghuizen. Dan vreeg ik me altijd wel af, ja, is dat echt wel extra? Want er is in de oude jaren natuurlijk een heel soort algen in. Dus ja, per saldo. Dus anders werd hetzelfde verhaal als maar die opvang. We krijgen nou wel wat waarom. Maar... Ja, dus hoe voller je krijgt waarom. Het is natuurlijk wel mooi dat er extra aandacht komt van die oude Rijn. Want daar is het onder andere niks van bedoeld. Ja. Het is voor Friesland een heel belangrijk onderwerp, denk ik. Ja. Juist voor de oude Rijn, omdat je op een ei, je hebt hier te maken met krimgebieden. En daar is vergrijzing een van de factoren. Dus dat er de zorg goed van elkaar is, wil je er misschien wel op bezuinigen maken, is een heel belangrijk punt. Ja. Die zorgkosten die nemen natuurlijk nog toe, hè? Want we hebben te maken met de vergrijzing. In Friesland wat meer dan elders in het land. Ja. Maar gewoon de economische ontwikkeling die goed is, maar die vraagt in welvaartslanden altijd extra zorgkosten. Mensen willen meer zorg, vragen meer. Medische kennis neemt toe, wat je kunt neemt toe. Dus die zorgkosten die gaan alleen maar toenemen.
Nu gaat het naar de verpleeghuizen, maar op andere terreinen zul je als maatschappij toch wel een discussie moeten voeren hoe dat in de toekomst verder gaat. Ja, nou, ik heb gelijk in het voorbeeld van Martin begrepen dat we persoonlijk al meer betaling in. Hè? Ja, dat klopt. Als je kijkt wat de eigen bijdrage gaat wat omhoog, de zorgtoeslag gaat ook wat omhoog. De zorgpremie gaat ook wat omhoog. Als je het netto bekijkt, blijven wij voor €25 per jaar dat we duurder uit zijn. Ja. Dus je betaalt iets meer. Toch weer. Toch weer iets meer betalen. Maar ja, een verrassing kan het niet wezen, want de zorgkosten nemen daar, de zorgmogelijkheden nemen daar, de vergrijzing neemt daar, dus dat de zorg de komende jaren duurder wordt en exponentieel duurder worden zal. Ja. Liek het mij Daar eigenlijk. komen we net onderuit. Ja, er is misschien wat er meer geld voor. Uiteindelijk. Maatschappelijke keuzes die je maakt, hè, van hoe wil je de zorg inrichten. En ik denk dat als maatschappij die discussie ook moet voeren, want die kosten die gaan alleen maar verder toenemen. Ja, Sjen, hoe je dat nu onder hem brengen hoe wil je dat als maatschappij oplossen? Ja. We zijn nu zelf in Den Haag en we hebben nog even wat reacties vregen van Friese politici. Ja, ik vond het natuurlijk eigenlijk werd het een troonrede die wat positief is. Met alle zorgen die het loon had natuurlijk. Meer geld voor zorg, meer geld voor de mensen met inkomen aan de onderkant. Legere leenkosten, meer geld voor ouderen, meer geld voor zorg, wat ik persoonlijk heel belangrijk vind, meer geld voor de sociale diensten. Ja, dat zijn toch wel zaken waarvan ik denk, dat hebben we periode net yet. Heel veel mensen gaan er ook vooruit, dat is goed nieuws, maar heel veel mensen gaan er ook niet op vooruit. Vooral mensen in de bijstand, mensen met uitkeringen, ouderen, die gaan er niet op vooruit. Toen het slecht ging, hebben zij ingeleverd en nu het goed gaat, profiteren zij niet mee. Ja, dat is altijd wel mooi om te zien van welke partij ik ben en hoe je dit ziet. Hij heeft wel een beetje een punt, want als je kijkt naar het regeerakkoord uit 2012, was natuurlijk de instelling wel dat de lage inkomens gedurende de rit er wat op vooruit zouden gaan. En de hoge inkomens, Rieke Modaal, er wat op achteruit zouden gaan. Maar als je kijkt nu hoe de koopkrachtcijfers zich ontwikkelen, dan zie je toch dat die hoge inkomens eigenlijk meer profiteren, vooral de werkenden, in plaats van die lage inkomens of de mensen met een uitkering. Ja. Dus als je kijkt wat in het regeerakkoord eigenlijk afgesproken is en hoe het zich nu vertaalt, is het toch wat anders. Ja, dat is vooral wat de oppositie nog maar komt. Hè? Want Oranje is natuurlijk heel makkelijk om dingen te vinden die ze net vonden dat het goed weer. Maar nu concentreert het toch vooral op dit aspect. Hè? Dat de mensen zonder baan, in uitkering, mensen die pensioneerd binnen, dat die er dus net op vooruit gaan. Wilst de mensen maar inkomen, werk wel. En de vraag is hoe rechtvaardig is dat? Om nog even een soort van conclusie te loeken dadelijk. Hoe komt Friesland er nou van in zo'n miljoenennota? Net volle Friese punten, maar komen we er weer bekijkt van dan? Nou, ik denk in het algemeen net heel goed. Want de bevolkingsgroepen die het net vooruit gaan, die zijn relatief hier wel vrij onwijzig. Mensen in de bijstand, werkleers bij hier een soort relatief in verhouding met orenstreken. Nou, daar is de vooruitgang net echt groot. Nee. Dus ik denk dat het relatief van Friesland net een hele vrolijke begrutting is. Nee. Hoe kan dat? Hoe dat kan, ja. Ben wij er net actief genoeg hier in Friesland? Nou, zolang als in Nederland denk ik toch de benadering heerst van evenredigheid van alle gebieden, dan komen wij nooit echt snel voordelig uit. Je bent hier relatief een beetje meesken. De economie is hier net heel dik en sterk. Het soort economische werkgelegenheid wat hier is, dat is maar ja, vrij skraal. Dus daarin kunnen wij eigenlijk nooit echt goed meeliften met de Randstad om wat te nemen. Nee. Maar dat ik iets met een volkshaat te krijgen, zou ik dat zeggen. Zowel van de bestuurders die dus lobbyen matten in Den Haag. Ben we te makkelijk hier dan? Nou ja. In Friesland? Misschien wel. Makkelijk, maar soms ook wat bescheiden. Moeten we wat meer op de barricades? Ja. Ja, maar wel een beetje vanuit eigen kracht. Niet als zielig de hand ophouden, maar meer vanuit eigen kracht. Van wat je wel kunt en waar je wel sterk in bent. Daarmee de barricades op. En daar zorgen dat je daarop investeert. En dat je daar, de rijksdienst die je hebt, dat je die ook zorgt dat je die hier houdt. Maar je kunt zeggen wel het kost geld, want je moet alles concentreren in Arnhem of in Groningen. Maar als je, dat geldt voor Friesland, maar je zou ook voor Zeeland kunnen zeggen, of andere gebieden aan de rand van Nederland. Die rijksdiensten daar houdt, dat betekent dat je daar ook werkgelegenheid houdt. Dat betekent meer economische dynamiek. Betekent dat het hele plaatje wat completer wordt. Dat betekent dat er voorzieningen in stand blijven. Betekent dat het aantrekkelijk blijft om hier te wonen. Ja, de gevolgen met al heel wel duidelijk. Maar hoor het je dan maar. Maar betekent dat je dus ook minder hoeft te investeren. Als je zegt, je moet investeren in krimpregio's. Ja, dan hoef je misschien niet te doen als je de rijksdiensten hier wel houdt. Ja, maar dus dat eigen krachtverhaal, dat vind ik ook wel een beetje een zorgelijk punt. Van het noordelijke en het Friese MKB is bekend dat de innovatiekracht daarvan wat onder het landelijke gemiddelde loopt. Dus die eigen
eigen kracht is net zo groot. Juster is er in het noorden binnen een aantal rapporten gepresenteerd over de aanpak van krimpgebieden door de noordelijke provincies. Nou, daar komt Friesland echt heel matig uit. Er komt haast niks van de groen. Nee. Eigen kracht, ja, eigenlijk ziet dat helemaal net in het rapport, Andries. Nee, dat klopt. Dus wat voor eigen kracht hebben we het over? Ja, waar leidt dat dan? Wat moeten we verhoren hier in Friesland dat we wel daar in Den Haag op de kaart komen? Nou, als en dat we wel in die miljoenen komen. Misschien, want nu is het vaak zo dat zeker bij het vorige college ik en dit college ik weer. Er wordt altijd de hoorn ophouden in Den Haag. Een beetje van wij zijn zielig, wij heel nou, dat wordt niet zeggen dat het zielig is, maar wel als het deelt en als het stiepen nedig is. Misschien mag het eerst wel zeggen van nou, werd wij goed in binnen. Dat doen we hartstikke goed. Ik neem ik gewoon die topsectoren zoals wetsers en zo. Dat is natuurlijk ook iets dwarsme energie. Dat zou in een provincie als Friesland ik geweldig van een groen komen matten. Als het nog windenergie is, wat natuurlijk een discussie is of zonnepanelen of andere soorten. Blue Energy, waar we dan Blue Valley, wat we dan ook bij Oosterdijk hebben, wat neemt is in de troonrede. Maar je moet er vanuit je kracht werking in. Maar moet er dan beter lobbyen worden vanuit het noorden? Nou, misschien soms al bij voorbaat op achterstand. Als het verhaal van de rechtbank en het gerechtshof neemt, dan geldt voor het gerechtshof dat het hoofdkantoor zit in Arnhem en net in Ljouwert. En voor de rechtbank geldt dat het haatkantoor in Green zit en net in Ljouwert. De wet heeft bepaalde grenzenlussen, geografisch, van arrondissementen en resorten. Friesland die hobbelt er eigenlijk een beetje achter de feiten aan. En dan ben John Jarritsma en Ver Kronen heel hard aan het lobbyen. Die man doen echt hun best. Alleen als ze maar in de stroom inroeien. Ze staan bij voorbaat eigenlijk al een beetje achter. Ja, maar hoe komen wij er dan dat we een stuk ervoor komen? Nou, misschien moet je trucs en strategieën proberen te bedenken van hoe kan je nou die achterstand bij voorbaat, dat je die al futwerkje kennen. En misschien met het heel brutaal waar via lobby's voor wetswijzigingen of het ik volle wat. Maar hield dit maar terughobbelen hoe het nou gaat. Is toch een kwestie van gestaag inleveren. Ja. Je hobbelt langzaam achteruit. En je merkt het verschil pas heel 10 jaar later. Maar langzaam ga je steeds verder achteruit wat hier allemaal verdwijnt. Want het is ook al een proces wat al jaren niet ontzettend is zelfs. Ja, en dan moet je misschien ook zeggen, want je moet ergens toch, het is een term die wordt genoemd Randstadkabinet, of dat veel aandacht gaat naar de Randstad. Nou, gebeurt natuurlijk ook veel, maar de rest moet je niet vergeten. Dus dat je misschien ook met partners moet zoeken die in dezelfde situatie zitten en daar een signaal afgeeft richting Den Haag en gezamenlijk daarop trekt. En niet alleen vanuit Friesland, want dat is natuurlijk ook, Friesland is heel erg trots op zichzelf, heel prima. Maar soms moet je misschien met deze thema's ook gezamenlijk optrekken met partners in crime. Zo bijvoorbeeld zo'n gerechtshof, dat omvat zo'n provincies en dan ook nog een heel aantal gemeenten in Noord-Holland. Nou, die zo'n provincies die met elkaar een voetballen kennen, zo is het, om dat te doen. Dan heb je een machtig verhaal. Optreden maar zo. Ja. We hebben nog één reactie van u Den Haag, die komt van Halbe Zielstra. Ik kijk even met jouw collega Buma praat van het CDA. Die zei van dit kabinet is toch nog wel een beetje een Ronenstert kabinet. Nou, ik weet net waarom dat zo is. Hij zei, dan wist hij op bezuinigingen die in de regio's er aankomen. Rugbanken die mogelijk teruggeren in Drenthe, op orenplakken bedriegen worden. Nou, dan had er een net zo goed lezen, denk ik. Want de meeste rugbanken en de meeste gebouwen gaan dicht hier in de Ronenstert. Dus in de regio is het minder dan hier. Dus als het een kabinet is, dan is het een kabinet van de regio. Nou, hij had een hele oren mening. Had ik hem weer zoek dat ik zit. Ja, nou dan litten we het er maar even bij. Tegendank dat je hem even mooi praten voor door Prinsjesdag en de miljoenennota. Even heel wat oors, want Sneuten Middag had Omroep Friesland de dag van het Frieske Wut. Jo mooi erbij wezen, er gebeurt van alles onder oren optredens van De Kast en Anneke Dauma. Nou, dan kom je hier, Mick, toch? Zeker. Ja, het wordt hartstikke leuk. En van die dag binnen we op ziek naar het mooiste Frieske Wut. Wat is die mooiste Frieske Wut? Bjusterbaarlijk. Bjusterbaarlijk. Ik neem er een wat meer. Zonder om nooit te denken. Ja. Martin, dat is net Friestalig, maar... Nee, maar mijn oma komt uit Friesland. En dat was vroeger het ijzeren lokboel. De ijzeren lokbeurlig ken ik, maar... Nee, dat is een locomotief. Lokboel. Ja. Locomotief. Ja. Dat is mijn de locomotief. Ja. En wat ik ook een mooie vond, was een donderdeldoekje. Een donderdeldoekje, de parachute. Ja. En daar, Andries? Dat maak ik nog, hè. Ja? Ik heb het niet nog even nadenken, nee, ik vind vertutten is je, vind ik een heel mooi woord. Ja, dat is zeker mooi. Nou, wij binnen op ziek naar het mooiste Frieske Wut en in Wient gaan we op onderzoek uit in Frieske Pjelm. Mijn naam is Marjoke Nazari de Vries en ik kom uit Frieske Pjelm. En mijn favoriete Frieske woord is vierljeppen. Ja, dus, nou, volgens mij is het met een stok. En dan moet je over een sloot of zo. Dat weet ik ook niet. Uw taal, uw omroep. Ja, prachtig. Morgen weer een nij Frieske Wut en zelfs ik een nij Wient. Je mallen je bedankt voor nou en nog een offelijke joen.
Interessant. Ja, ik wil meer van weten van. Ja. Het is echt zo snel voorbij. Ja. Morgen inwient oorlogscorrespondent Peter te Velde van de NOS over religie en geweld. Ja, ben benieuwd. Nou, laat me maar even zien. Ja, toch wel.